This is a crossroads in the history of our civilization that will determine whether or not we, the people, reclaim control over our government. The most powerful weapon deployed is the corporate media. Let's be clear on one thing. Een groot schrijver of vechter, dat maakt een mens niet groot. Want de een zijn brood is vaak de ander zijn dood. Monotoom is mens, autonoom is persoon. Ik leef als ik wakker ben en dan volg ik mijn droom. Zie de gelegenheid, zoals die is bedoeld. Een ruime aanwezigheid die ik lang niet heb gevoeld. Echte hiphop, niet hij die voor betalen viel. Ze haalden vroeger uit een wereld waar niets te halen viel. De zelftocht, de eenheid, het vinden van de man. Mijn plaats in deze wereld, een plek waar dromen kan. Los daarvan mijn weg als man en meestal ben ik trouw. Want ik zou worden beoordeeld op de dingen die ik bouw. Niet wat ik vernietig, ook al ben ik soms verdrietig in de kou. Mezelf verloren en hervonden in het proces van rouw. Hoe zou jij nou moeten weten hoe ik me nou dan voel als jij niet snapt wat ik zeg en dus niet begrijpt wat ik bedoel? The corporate media in our country is no longer involved in journalism. They're a political special interest, no different than any lobbyist or other financial entity with a total political agenda, and the agenda is not for you, it's for themselves. De een zijn terrorist is, de ander zijn vrijheidsstrijder. Ik vorm me in een storm, daarin ben ik een rijder. Een bevrijder, geen benijder, maar een muzikaal verspreider. Geen vermijder, de goede tegen de slechte, ik ben de leider. Heldhaftig, doeltreffend, inhoud, grensverleggend. De hele taal en woordgebruik en altijd veelzeggend. Niet als een ziekte als de pest, want ik kom hier voor de rest. Draadloze besturing, evolutie op zijn best. De toon van atomisch gewicht, de rijmeenheid is mijn plicht. De eenheid van licht, de kracht van een gedicht. Ben ik als een rots volgens Einsteins theorie. Ik zet efficiënt mijn massa om in pure energie. Kom open rijm geven voor een fijn en goed leven. Galant prins Valiant, dus niet voor bloedleven. Maar vul wel aan als mensendaan, versnel en ik vertraag. Je tekst een korenveld, vlak voor mijn springhaan en plaag. Val ik soms brullend aan, soms wacht ik af als gieren. Want ik ben mens, niet een van de wilde dieren. Op planeet aarde weet hij zijn waarde met stilte en geluid. Met bijlen en kapmessen, met pistolen of buskruid. The dark clouds hanging over our government can be lifted and replaced with a bright future. But it all depends on whether we let the corrupt media decide our future, or whether we let people decide our future. Let's be clear on one thing. Sommigen brengen samen, dit verschijnsel heet aardheling. De meesten halen uit elkaar bij een staartdeling. En ze willen mij stoppen, maar ze zijn niet sterk genoeg. Multicultureel is de dag en samenstelling van mijn kroeg. En de stad en land verwilderd als de stemmen in het stemverband. Uitermate irritant, mist de vrijheid van mijn land. Waar we allemaal ondergrond zijn, min 7 zeeniveau. Het bedacht wordt in mijn hoofd, dat vormt zich in mijn rijmplateau. Wie ik ben is een vent, waterstof maakt mij vooral. Hydrogen het meest voorkomende element in ons heelal. Kijk ik naar buiten, zie ik de zon vanuit mijn raam. En s'avonds zie ik hetzelfde, alleen dan zie ik de maan. Het duurt langer om naar het midden van ons zonnestelsel te gaan dan dat wij hier op aarde leven of wij als mens bestaan. In mijn leven zonder God, bouwkop ik maak kapot. Schijn met genot en verbod als Helios de zonnegod. Want wijsheid vertaalt vrijheid, de strijd van positiviteit. Leugens respectloos, vol met negativiteit. De mens wil bedriegen, kijk maar naar verleden tijd. Maar als alle mensen liegen, is er geen realiteit. This election will determine whether we're a free nation or whether we have only the illusion of democracy, but are in fact controlled by a small handful of global special interests rigging the system, and our system is rigged. Keek op de fake 2016. Alle e-mails die Hillary Clinton expres heeft verwijderd omdat ze niet wil dat wij erachter komen wat daarin staat, die zijn gisteren door Wikileaks openbaar gemaakt en online gezet. Daarin staat onder andere dat zij en haar mensen en ook de Obama-administratie schuldig zijn aan bedrieging en aan ontelbare misdaden die zij aan het volk en aan de wereld hebben gepleegd. Een van de gevolgen van dit gebeuren is dat de FBI de rechtszaak tegen misdadiger Hillary Clinton heeft heropend. Obama heeft zijn functie illegaal misbruikt door een niet toegestaande presidentsorder te geven om dit te stoppen. Gelukkig luistert de FBI deze keer niet naar de valse regering, maar kiest deze keer samen met het Amerikaanse leger
om de grondwet en de mensen van het land te beschermen tegen de corrupte overheid. In de komende dagen en op verkiezingsdag zullen we nog heel veel informatie krijgen over belangrijke zaken. Dingen zoals dat de ziekte van kanker niet bestond voordat de Rockefellers en hun bondgenoten kankerverwekkende stoffen in veel van hun producten begonnen te stoppen. De gangsters, oftewel de kabal, de corrupte leiders van onze wereld, raken steeds meer macht kwijt. In de afgelopen weken zijn er weer veel van hun leden opgepakt door samenwerking van 34 verschillende nationale milities van landen van onze wereld. Dit is een groot succes voor zij die vechten en strijden voor vrede en vrijheid. Lieve mensen, in het journaal en in de kranten van het Westen mogen dit soort dingen niet aan jullie worden gemeld. Jullie mogen het niet weten. Ze vinden jullie niet belangrijk, ze misleiden en manipuleren en zullen daar tot het laatste moment mee doorgaan, tot ze worden gestopt. Begrijp wie je bent en begrijp hoe macht werkt. Bijna iedereen doet gek en is daarom onnatuurlijk. Maar het is een spel van ontdekking, dus wees avontuurlijk. Lees de boodschappen die je voor jezelf achterlaat en de notities die je maakt. Begrijp hoe het spel werkt en verander dan je houding. Probeer niet alles te begrijpen, dat is de afleiding. Zoek het moment op, je bent zelf de baas van alles in jouw leven. Neem als intentie een mooie wereld en het leven zal een weg maken. De universele afspraken. En soms zal je van het pad raken. Er komt een bizarre tijd aan, maar erin veel rare dingen. Vertrouw op jezelf en op de goedheid van je hart. Probeer niet bang te worden, maar blijf juist opletten. Je kunt namelijk alleen een besluit voor jouzelf maken. Je bent namelijk zo uniek dat niemand je ooit zal begrijpen. De ridder verslaat de draak en Superman wint van Batman. Goed wint van kwaad, mens verslaat de machine. Tot die tijd, als alle mensen liegen, is er geen realiteit. Ik roep op tot jouw frequentie. Tijd is de ascensie van attentie. Wanneer ik mijn totale perspectief beweeg, verruil ik mijn dementie. Want vrijheid is geen investering. Vrijheid is een avontuur zonder einde. Een nooit eindigende zelfmoordbrief. De waarheid is iets wat je kunt voelen. Binnen in je lichaam weet jij voor jezelf of iets waar is of niet. Vertrouw niet zomaar journalisten of BN'ers of een politieke leider. Deze worden namelijk betaald om hun mond te houden. The only thing that can stop this corrupt machine is you. The only force strong enough to save our country is us.